Welkom bij een nieuwe video van Wandelfreaks. Vind je onze video's leuk? Abonneer je dan op ons kanaal en klik op het belletje. Goedemorgen, het is december, het is koud, het is mistig en ik sta aan de Oosterschelde, het is laag water, dus ik ga eens kijken wat er hier allemaal te vinden is vandaag. Ik zou zeggen, loop met me mee. Zoals je ziet liggen hier duizenden oesters. Die laat ik liggen, die neem ik niet mee. Wat ik zoek is mooie wulken, bijzondere schelpen, zeeglas, mooie stenen, fossielen. Nou, fossielen zal ik hier niet vinden, daar is niet echt de geschikte plek voor. Maar het is sowieso fijn om hier lekker rond te wandelen en te genieten. Er liggen ook heel veel Filipijnse tapijtschelpen hier. Dat zijn deze. Dat is een inheemse soort, die hoort hier eigenlijk helemaal niet. Hier heb je er nog een. Daar barst hij er hier van, dus dat hoort eigenlijk niet. Maar goed, de oesters die hier liggen, dat zijn Japanse oesters. Dat zijn ook inheemse oesters, die horen hier eigenlijk ook niet. Want van oorsprong hadden we hier de platte oester, maar die is eigenlijk helemaal verdreven. Maar het is wel een prachtige plek om hier te lopen, 's morgens vroeg in de mist. Echt heel gaaf. Het is heel gek om te weten dat je op de bodem van de Oosterschelde loopt nu. Het stinkt ook, het ruikt hier echt niet fris, maar dat is ook logisch. In de verte hoor ik allemaal vogels. Ja, het is heel bijzonder. Kijk nou hoe mooi. Als je kijkt wat een enorme schelp dit is. Even kijken, dit is mijn hand. Enorm grote oesterschelpen liggen hier. Maar eigenlijk weinig andere mooie dingen. Hier heb je misschien een mooi steentje. Een hele felle groene steen, die ga ik eens meenemen. Eens kijken als ik die schoonmaak, wat er van overblijft. Maar verder ligt er eigenlijk weinig.
alleen maar oesters en tapijtschelpen, kokkels. Groot stuk glas, flessenbodem, maar dat is geen zeeglas, het is niet afgesleten. Dus het is nog niet oud ook. Dus die laat ik liggen, want mensen gaan hier toch niet op blote voeten lopen, dus dat kan ook geen kwaad verder. Kijk, hier nog een stuk glas. Ook een flessenbodem. Ik zou toch zeggen dat er dan hier ook zeeglas moet liggen. Stukjes glas dat helemaal afgesleten is door het water. Ik weet niet wat hier ligt. Hier ligt een of ander groot, ja, ik weet niet, buizenstelsel of zo. Ik ga er eens even naartoe kijken wat het is. Als je zo op het strand loopt of op de oesterbedden, zoals dat hier heet, dan kom je van alles tegen. En soms is het helemaal niks. En soms is het grappig en soms is het echt heel mooi. Het is sowieso gewoon echt heel leuk om dit te doen. Het is alleen maar oester. Je moet echt wel goede schoenen aan hebben om hier te lopen. Zeker niet op slippertjes of blote voeten, al helemaal niet. En je ligt helemaal open. Kijk wat hier ligt. Ik weet niet wat het is. Oh, ik zie het al. Ik denk dat het een een meerpaal of zo is geweest. Omgevallen. Hij is helemaal aangegroeid met schelpen en kijk. Dat is wel heel gaaf. Het ligt hier al heel lang zo te zien. Mooi. Een hele lange soort strekdam. Ik denk dat het een oude golfbreker is. Vroeger was dit allemaal open zee, open Noordzee. Maar door de Oosterscheldekering, de Meltiaans, is dit afgesloten geworden. Maar er is wel echt een vloed gewonnen. De sluis is dan altijd open. Maar ik denk dat dit een oude golfbreker is. Er staat hier op de dijk is ook een huis gebouwd. Ik weet niet of je het kan zien. Heel bijzondere plek om te wonen. Ik zou het niet erg vinden om daar te wonen, om eerlijk te zijn. Ik ga even naar de andere kant van de strekdam. Voorzichtig, want als je hier onderuit gaat, dan lig je dus gewoon open. Het begint inmiddels zachtjes te regenen. Ik denk dat de conclusie is dat dit een hele magische, bijzondere plek is om te wandelen. Maar dat je hier niet echt bijzondere dingen vindt. Heel veel oesters alleen maar. Maar goed, mooi om hier een keer te lopen. Hier. Ah. Dit is een stuk bot. Niet wat van, maar ik neem het wel mee. Dus er ligt hier wel wat, maar heel weinig. Ik denk dat het een stuk bot van een koe of zo is. Dat ga ik even navragen. Maar goed, als je goed kijkt, dan ligt er dus wel wat. Net een bloem, is het natuurlijk ook. Het is een zeebloem. Dat is toch prachtig. Het ligt hier gewoon zo. En straks als het water komt, dan kan die weer lekker zwemmen. Dat soort dingen kom je ook tegen.
ijzeren pinnen. Als je er een beetje op let, zie je soms hele mooie patronen en dingen. Ja, daar moet je dan wel oog voor hebben. Ik vind het wel leuk. Kijk, dit is ook weer een stuk van een ijzeren pin. Zit helemaal vast. Het kan zijn dat dit vroeger een haventje is geweest. Volgens mij heet dat hier ook al zo. Het water hier is. Het is hartstikke zout. Je ziet gewoon de bodem. Nu is dat hier in Zeeland eigenlijk wel overal zo hoor. Greveling is ook zo. Oosterschelde ook. Super zout en super helder water. Er zijn echt super veel bakstenen hier liggen. En hier ligt ook weer een of andere oude constructie van palen. Hier ook weer. Er is hier vroeger echt wel meer geweest. Kijk, onderaan die palen zie je ook, dus ik weet niet of je het kan zien, maar van die uitstekende stukken ijzer. Dus dat heeft natuurlijk allemaal in de grond gestaan. Heel apart. Dit zijn dus gewoon zeedieren. Ze zijn heel erg, voelt een beetje blubberig aan. Dat groeit hier gewoon aan de stenen. Dus die zijn straks blij als het water weer komt. En krukels. Dat zijn deze. Alikruiken noemen ze het wel. In Zeeland zeggen we krukels. Er worden heel veel gegeten. Kijk, een stukje glas. Ik neem het wel mee. Maar het is niet echt zeeglas. Hier nog een stukje. Er ligt wel glas. Maar het is gewoon niet echt goed gesleten zoals het hoort. Dat komt ook omdat hier gewoon niet zoveel golfslag is. Ik ga nu even een stukje terug. Daar zie je dat lichtere gedeelte. Daar is waar het water gewoon niet komt of minder. En daar zijn de oesters allemaal gebleekt door de zon. Die er vandaag niet is, maar meestal wel. Dan heb je allemaal mooie lichte oesterschelpen. Ik ga ze niet meenemen, maar ik heb er niks aan. Maar waar ik tot nu toe liep was het echt wel vies modderig. Stinkt ook. En nu ga ik even terug naar een beetje schoner stukje. Ja, je ruikt het niet op de film, dat is eigenlijk wel jammer. Maar goed, je kan het wel zien zo. Het is allemaal slik. Eigenlijk allemaal, het is net of het allemaal soort van egeltjes zijn. Eens kijken. Het is toch prachtig, die kleuren. Nou, een stuk van mijn schoen. Schoenzool. Nee, je vindt dat van alles, maar niet wat ik eigenlijk wil. Scherf van iets, wel mooie kleur, neem ik wel mee. Je weet nooit of je er wat mee kan. Nou, ik heb een rondje gedaan, een uurtje gelopen hier. Eigenlijk is de conclusie dat het een hele mooie plek is. Het is ook heel stil, daar hou ik van. Ik hoor de vogels wel. Beetje mistig, ja, je ziet me eigenlijk altijd alleen maar in deze tijd in de winter op het strand. Ik zou ook in de zomer meer gaan filmen. Maar ja, echt mooie dingen, die vind ik hier niet. Het is wel een hele mooie plek om lekker rond te struinen. Nou, het is inderdaad een oude haven, de haven van Vianen. Dit is nog een oude weegbrug. Dus het is inderdaad vroeger een haven geweest. Ja, heel leuk.